komt, Heer God Vader, dat het ons hart kan transformeren. Dank u que basi possível que nós cada por chega que não sano e salvo. We bedanken u dat u ervoor hebt gezorgd dat die allemaal veilig aanwezig zijn. Laga bo bendição tari bo pueblo we tarde. Laat uw zegen op uw volk zijn vandaag, Heer. Laga pa cada de nós por receber e banquete celestial que botim para nós, Senhor. Laat het zijn dat wij de voeding vanuit de hemel kunnen ontvangen van u, Heer. E pa awe nós cada por determinar para seguir o dia inteiro bo passo não. Zodat we vandaag kunnen bepalen dat we uw volledige stappen willen volgen, Heer. Com coração cambiar e transformar. Met een getransformeerde hart, Heer. Passina nós cada Senhor por ta candidato não para o reino celestial. Zodat we allemaal kandidaten mogen zijn van het hemelse koninkrijk. Tata de amor. O liefdevolle Vader. De momento na aqui tata nós te pedimos para o Espírito Santo por tocar a mim e via lenda. Op dit moment wil u vragen of de Heilige Geest ik en ook zuster Violinde kan aanraken. Laga pe mensagem, Senhor, que vai inspirar-nos com ne porta claro para cada presente. Sta toe voordat de boodschap waar u ons mee hebt geïnspireerd duidelijk is voor iedereen. Dank u, Deus. Dank u, Heer. Nós te pedimos que constam aqui de mérito na de Cristo Jesus. Dit vragen we allemaal in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Ting un candela estranho riba e altar. Er is een vreemd vuur op het altaar. Esse é o título do nosso sermão ao merdia romana. Dat is de titel van onze thema van de dienst van vanmiddag. Pois é que nós acendemos bem mais bombini a cada de nós romanos que se best para com nós ao merdia. We willen iedereen nogmaals van harte welkom heten die hun best hebben gedaan om hier aanwezig te zijn. E também nós que acendemos bombini na nos membros na de igreja de refúgio também. En we willen ook alle leden van de refugio gemeente ook van harte welkom heten. Laga nós tur junto e sentir nós na casa de Deus. Laten we allen samenkomen en ons blij voelen in het huis van de Heer. E nós que acender também bombini na nos rede na wak nos via a rede social. En we willen ook van harte welkom heten aan alle personen die op social media meekijken. Laga nós temos oração de nosso coração mientras nós receber e pão de vida que o Senhor tem para nós aí meinta. Laten we een woord van gebed uitspreken in ons hart, terwijl wij dus het brood van de Heer zullen ontvangen. Nos versículo de meditação nos da Daniel de Levítico 10:1-3. De schriftlezing vinden we terug in Leviticus 10, 1 tot en met 3. Nós vai ler Levítico 10 versículo 1-3. We gaan het lezen, Leviticus 10, vers 1 tot en met 3. Nos Daniel? Hebben we het gevonden? Eta bisa é morto de Nadab e Abiú. Hij zegt dus de dood van Nadab en Abihu. Eta bisa awor Nadab e Abiú, e o homem nang de Aaron, cada acorre sua veia para candela. E depois de apone candela de nang veia na aponescência riba essa aqui e a oferecer candela estranho delante do Senhor, o qual é não ordenada. E candela a sair de presença do Senhor e acaba com ela. E não morre delante do Senhor. E ora Moisés avisa Aaron, essa é o que o Senhor a papi avisando. Através de esnan que está cerca de mim, lo me pode tratar como santo. E delante de enter e pueblo, lo me guardo honrar. Amen. Amen. En de zonen van Aaron, Nadab en Abihu, namen ieder zijn vuurpan, deden daar vuur in en legden daar reukwerk op. Zo brachten zij vreemd vuur voor het aangezicht des Heren, hetgeen hij hun niet geboden had. Toen ging er vuur uit van de Heren en dit verteerde hen, zodat zij stierven voor het aangezicht des Heren. En Mozes zeide tot Aaron, dit is het wat de Heere gesproken heeft. Aan degene die mij het naaste staan, zal ik mij, de heilige, betonen van ten aanschouwen van het gehele volk, zal ik mij verheerlijken. Amen. Pero prometo tudo coisa romana, prometo nós vai escutar na pan de vida. Lá nós escuta na cantiga especial. Nós roman Biola, também então na cantiga especial para nós. Voordat we gaan luisteren naar het brood des levens, zullen we eerst gaan luisteren naar een lied dat gebracht wordt door onze zuster Buela. Goedemorgen, zegende Sabbat, broeders en zusters.
Ik ben een beetje zenuwachtig, maar het komt wel goed. Amen. Ik zal het lied zingen in het Spaans. Aunque ruja la tormenta. Mi cantica se llama Al amparo de la roca. Aunque ruja la tormenta, se desaten derredor, al amparo de la roca salvo estoy. Si la tempestad aumenta, no tendré ningún temor. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Si conmigo está el Señor, no tendré ningún temor. Al amparo de la roca, salvo estoy. Aunque ruge el mar furioso y agitando esté el turbión, al amparo de la roca salvo estoy. En el huerto de reposo y velando en oración, al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Si conmigo está el Señor, no tendré ningún temor. Al amparo de la roca, salvo estoy. Con ternura Dios me cuida del peligro y del dolor. Al amparo de la roca salvo estoy. En mis penas crucifica, soy valioso para Él. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Si conmigo está el Señor, no tendré ningún temor.
Jullie zijn zo stil. Al amparo. Mi poten un feneta kayo. Al amparo de la roca, salvo estoy. Vos está guapo. Amén. Amén. Nós te llama Deus danke Amen. We willen de Heer bedanken para nós irmã Biula com a entonar bonita canção. voor het mooie lied dat die onze zuster Buele heeft gebracht. Na honor e glória de Deus, o santo nome. Alles ter ere van de heilige naam van God. Amém. Amen. Agora é hora a chega, Romanan. Por fim, Het moment is nu eindelijk aangebroken. nós vamos escutar na pão de vida que o Senhor tem para nós aí meinta. We gaan luisteren naar het brood des levens die de Heer voor ons heeft. Nosso irmão Argenis da Costa Gomes vai apresentar o tema para nós. Onze broeder Argenis da Costa Gomes zal het voor ons delen vandaag. Okay. Steven? Sim? Ok. Na mi switch ku ouvir, wat bem na mi banda. Links. Even ruilen met zuster V. Posicionar me mesmo tegen Het is een hele uitdaging voor mij deze kant. Sorry, meu irmão. Me deu posicionar me mesmo. Sorry broeders en zusters, ik moet mezelf nu eventjes goed plaatsen. Feliz doce sábado. Een gezegende en heerlijke Sabbat. Me tá contento de mirar uma igreja sinayeng ave. Ik ben heel erg blij om een volle kerk te zien vandaag. Riba é último sábado de ano aqui. Op de laatste Sabbat van het jaar. Assim nós chegamos na final de ano aqui, meu irmão. Zo zijn we dus aan het einde van het jaar gekomen. 365 dias tá passando assim aqui. 365 dagen gaan zo voorbij. De verdade? Is het niet waar? Me te quero que o de nós a tra diferente planos na começo de ano. Ik denk dat velen van ons aan het begin van het jaar vele plannen hebben gemaakt. Hoop de nós a passar de diferente desafios na para que planos é. Velen van ons zijn door bepaalde uitdagingen gegaan terwijl we dus die plannen wilden uitvoeren. Alguns planos nós para cristalizar. Sommige van die plannen konden we waarmaken Alguns de não. en sommige niet. Pero nós agradecemos Deus. Maar we bedanken de Heer, Pastor Deus tem propósito com cada de cena. want God heeft een doel met alles van dit. Tanto é que ela permite Hetgene wat hij heeft toegestaan, e também é que não permite ainda. maar ook hetgene die hij niet heeft toegestaan. E nós agradecemos Deus por sua vontade sempre de bom para conosco. En we bedanken de Heer dat zijn wil met ons altijd het goede is. Averiba é último sábado de ano que meu irmão estima. En op deze laatste Sabbat van het jaar, mijn geliefde broeders en zusters, Deus tem mensagem. heeft de Heer een boodschap. Deus tem mensagem para o último sábado aqui de ano aqui. Hij heeft een boodschap voor de laatste Sabbat van het jaar. E para tudo é sábado não que ele vai permitir nos mirar de ano venidero. En voor alle Sabbaten die hij dus toestaat, die we nog zullen zien in het komende jaar. Primeiro nós vamos drente palavra aqui, of het thema aqui. Voordat we in deze thema gaan, Agora nós vamos palavra de oração. laten we in het woord van gebed gaan. Tata Santo, Tata de amor, O heilige, liefdevolle Vader, boa palavra santo da woord abrir. uw heilige woord wordt geopend. Como coeta santo, Senhor, e aba inspire. Omdat het heilig is, Heer, en u het heeft geïnspireerd, Nós te pedimos laga bo Espírito Santo, willen wij u vragen om uw heilige geest, quem de inspirar é homem nan santo para mei de nós de momento nan aqui. die deze heilige man ook heeft geïnspireerd, Heer, om in ons midden te zijn. Laga bo Santo Espírito te sonco te trece palavra nan de vida eterno para nossa vetarde. Staat toe dat uw heilige geest de woorden des levens zullen brengen, Heer. Tata preparar cada coração a vetarde para receber boa palavra. O Vader, bereid elk hart vandaag zodat u kunnen ontvangen. Nós não vim para receber palavra de gente, sino palavra de Deus. We zijn niet gekomen om de woorden van een mens aan te nemen, maar van God. Pensei, Senhor, preparar terreno de coração En o Heer, daarom bereid ons hart voor. para semear de boa palavra por cair de bom terra de nosso coração. Zodat het zaad van uw woord in goede grond kan vallen in ons E hart. essa aqui produzir fruta não que te guia para vida eterno. Zodat het vruchten kan produceren die leidt tot het eeuwig leven. Pastor, nós te pedimos aqui de nome santo de nosso Salvador e Rei Cristo Jesus. Van dit vragen wij in de heilige naam van onze redder en koning, Jezus E o Christus. povo de Deus te bisa. En het volk van Amen. God zegt, amen. Tremendo, meu irmão, estima. Geweldige liefde broeders en zusters. Como introdução, meu irmão, estima.
Dus als introductie, mijn geliefde broeders en zusters, Mita bij papa je 3 último luna nang je aanjeki. zal ik dus over de 3 laatste maanden van dit jaar gaan spreken. Kunosa binta trata ku diferente tema nang importante. Terwijl we dus gedurende de laatste 3 maanden zijn met hele belangrijke thema's gekomen. De luna di oktober, In de maand oktober nosa binta papia di es santuario. spraken we over het heiligdom. Roman te corda? Weten jullie dat nog, broeders en Estan zusters? ku dapat de thee, estan ku wake online. Voor degenen die aanwezig waren, die het online hebben gezien, Nos te corda ku nosa trata het tema di santuario de luna di oktober. weten we nog dat we het hebben gehad over het heiligdom in de maand oktober. Ta bomba nos pu corda que nos te studia, que nos te escucha. Het is goed om te herinneren wat we hebben gestudeerd en waar we naar luisteren. Si Romana te corda, mi ta mensione, de luna di oktober nos se trata santuario. Als je het niet meer weet, ik benoem het nu. In oktober hebben we het gehad over het heiligdom. De luna di november, ken te corda que tema, taba te tema di luna di november. Wie weet nog wat het thema was in de maand november? Awa kon boe mente nanta. Laat me even zien hoe goed onze verstand is. Tremendo. El mensaje de 3 años lang y tiun cosmas, De 3 engelenboodschap en nog tiun iets. cosmas. Isu mandrechi. En zijn rechterhand. El mensaje de 3 años lang nos se trata de luna di november. Dus we hebben het in november gehad over de 3 Y engelenboodschap. el mandrechi de evangelio. En de rechterhand van het evangelie. Qual salud. En dat is dus gezondheid. De luna di dezembro, qual é tema que nós estamos papiando, DJ? Wat is het thema waar we over spreken in de maand december? Sorry? USB-stick. USB stick? Die ken die me? Oké, nou, mijn probleem klaar ik ooit. Het is duidelijk. Waar is de cambia? Oh. Ja. Sagi? Bom CJ? Oké. Shareaska. Vamos compreender linguagem. Nu heb ik het begrepen. Ok. Oké. Bom, Goed. uma maqueda. Waar ben ik De gebleven? luna de dezembro. In de maand december. Que nós estamos tratando, DJ? Wat zijn we aan het behandelen? Evangelismo. Tremendo. Evangelisme. Ok. Awe, nos tema, Dus vandaag is onze thema. nós te back rato de luna de oktober. We gaan even terug naar de maand oktober. Nós te bang dil tiki, nós te bij drenta denje, per parte de santuario. We gaan niet helemaal behandelen, maar we gaan wel een deel van het heiligdom behandelen. Niet te korte de thema que papa predica de luna de november. Ik weet dus het thema die ons broeder Papa over heeft gesproken in de maand november. Te korte que het thema de papa da batata. Hoeveel van ons weten nog wat het thema was van broeder Papo? Quando de korte interesse sermão. Je hoeft niet de hele dienst nog te weten, Per het thema tabata pica. maar het thema was pittig. Ah? Het thema tabata grito duro, Hard geluid, sem iluminação, zonder verlichting, ta abominação. is dus een vervloeking. Que tema tata? Wat was het thema? Grito duro sem iluminação, Hard geluid zonder verlichting, discernimento, dus onderscheid, ta Is? abominação. is een vervloeking. Que nos tema de aveta? Wat is onze thema van vandaag? Tem candela estranho, ribe altar. Er is vreemd vuur op het altaar. Você quer verdade tem candela estranho, ribe altar? Denk je echt dat er vreemd vuur is op het altaar? Foi unda het tema que tá bem. Waar komt deze thema vandaan? Meu irmão, escucha-me bom. Mijn broeders en zussen, luister goed. Algum viajano, Soms hè, é palavra de Deus, soms is het woord van God, é porta zona dulce, kan het heerlijk klinken. é porta zona suave. En het kan ook zwakjes Tá klinken. compreende? Voor heel veel mensen. Na outra ocasião, Bij andere é gelegenheden palavra de Deus, is het woord van God, é mesmo palavra de Deus, hetzelfde woord van God, porta zona fuerte, kan krachtig klinken. é porta zona bruto, Het kan ook bruut é overkomen. porta zona direct. En het kan ook direct overkomen. Pero é propósito de ambos tá Maar het doel hiervan is procedernos na cos. om ervoor te Libanos zorgen na dat wij cos. iets bereiken. É coisa se chama arrependimento. En dat betekent bekering. Que palavra da zona dulce?
Dus ook al klinkt het heerlijk, of a palavra te zona suave, of dat het zwak klinkt, of het te zona direct. of het komt direct over. Tur dos, Dus allebei de da manieren mensaje de Dios, is het een boodschap van God. y tur te iba na uncos arrepentimiento. En het brengt ons allemaal naar berouw. Inter e plan de salvación, Dus heel de reddingsplan ta consistir pa salva e pecador. dus bestaat uit dus de redding van de zondaar. E pecador por wordo salvar de su pecado, Dat de zondaar dus gered wordt van zijn zonde. e mester per mester repenti. Dus een zondaar moet tot berouw komen, wil hij gered worden. Outra palavra, pecador tem que dar vuelta. Dus met andere woorden, de zondaar moet een rondje maken. For de ribe caminho que está indo tem que dar vuelta. Van de weg waar hij op gaat, moet hij dus omdraaien. Para seguir o caminho de Deus. Zodat hij de weg van God kan volgen. Com outra palavra, o pecador tem que virar foi su caminho e seguir o caminho de Cristo. Dus met andere woorden moet de zondaar van zijn weg gaan en de weg van God volgen. Nós temos tarde, meu irmão, estima? Zijn we er vanmiddag, mijn geliefde broeders en zusters? Tremendo. Geweldig. Ora Deus, ora Jesus avisa Maria. Dus toen Jezus tegen Maria zei: Me nota condenado, vai e não peca mais. ik veroordeel jou niet, ga weg en zondig niet meer. E palavra dan ei por a zona hope dulce e misericordioso. En deze woorden konden zo genadevol en zo heerlijk klinken. Não é verdade? Is het niet waar? Agora, En nu? é mesmo Deus aqui, Dezelfde God, ele avisa Jonas também, die zei ook tegen Jonas, vai Nínive tegen Jonas zei hij, ga naar e Niniveh avisar estado corrupto ei, en waarschuw die corrupte stad, que dentro de 40 dias me também destruir. dat ik dus na 40 dagen zal ik het vernietigen. Ja? É palavra de Jonas aqui, Dus de woorden van Jonas, of een mensagem do Nana Jonas, of de boodschap die aan hem gegeven is, estava um mensagem, estava uma palavra com direct, het was dus een boodschap die direct was. mensagem forte. Het was een krachtige boodschap. Deus está by destruir Nínive. God gaat Niniveh vernietigen. Compreende? É mesmo palavra que Jesus apapia na Maria, Dus dezelfde woorden die God heeft gesproken tegen Maria, bisando como nota condenado, terwijl hij zegt, ik zal je niet veroordelen, é graça de Deus. dat de genade van God, Tem mesmo Jesus, dat is dezelfde Jezus, apapia que está de Nínive, die sprak tot de stad Niniveh. de contexto directo agora, En nu op een directe manier. bisando como está by destruir em 40 dias. Zeggende dat hij hen gaat vernietigen na 40 dagen. Ora, mira, tur dos mensagens, Als je dus naar deze twee boodschappen kijkt, tanto na Nínive dus e Maria, zowel bij Niniveh als bij Maria, tur dos taíba Kiko, waar zorgt dit beide voor? arrependimento. Tot bekering. Berouw en Nog steeds? bekering. Ok. Ave tarde, minha irmã estimada. En nu vanmiddag, mijn geliefde broeders en zusters, O tema aqui, para hopi lota of lo porta agradável, voor velen zal deze boodschap goed zijn. pero no mesmo momento, o tema aqui, para hopi lota desagradável, Maar er zullen ook heel veel mensen er niet tevreden mee zijn. hopi lo pensa que o tema aqui está muito duro, muito pica, muito radical, Dus velen zullen het te radicaal vinden, te pittig vinden. muito fuerte, Te argenius. krachtig argenisch. Eu bebiami te yami ku rumanan ku tabisami, predicami amor, En vaak zeggen mensen tegen mij, nee broeder, preek over de liefde. predicami a misericordia de Deus. Preek over de genade van God. Com outra palavra, de januário para dezembro, Dus met andere woorden, van januari tot aan december. nós temos que papi, escutar-me bom, meu irmão, estimado. Luister goed, mijn geliefde broeders en zusters. We moeten het hebben. Para sombra o bibia, nós temos tendência para usar palavra não, para se nos mente drumi rato de apostasia. Dus we zijn geneigd om woorden te gebruiken, waardoor we dus in slaap vallen. In geestelijke Com afvalligheid. outra palavra, porque usa palavra de Bijbel Dus met andere woorden wil je één woord uit de Bijbel gebruiken. para apoiar minha condição carnal e apostata como te bebando de Om gente. mijn vleeselijke lichaam eigenlijk aan te moedigen en mij in mijn geestelijke afvalligheid te laten. E para bonobisami directamente, En om het mij niet direct te zeggen, bota muito fuerte, om te zeggen dat je dat te krachtig bota bent. muito radical, Nee, je bent te radicaal. bota muito bruto, Nee, je bent te bruut. bota muito duro. Je bent te hard. Brother, predicar meu amor. Nee, broeder, preek maar over de liefde. Irmão, Deus não ia mami para me estar filósofo.
Broeders en zusters, God heeft mij niet geroepen om een filosoof te zijn. Of para me conta verse. Of om maar versjes te vertellen. Of para me conta poema. Of om poëtisch te vertellen. Me te llama pe koiruman. Daarvoor ben ik niet geroepen. Me te llama para predicar evangelio eterno. Ik ben geroepen om het eeuwige evangelie te verkondigen. Y evangelio eterno, te evangelio di amor y misericordia di Dios. En de eeuwige evangelie is het evangelie van liefde en onze God, eeuwige God. Mes un cosco Maria y Ninive tin camino nan que te pase fuerte y duro. Dus net zoals bij Maria en Ninive, soms komt hij gewoon krachtig en hard over. Turta produce na arrepentimiento. Zij zorgen er allemaal voor dat het tot bekering komt. Nós te compreender mi romano estima? Begrijpen we dit nu, geliefde broeders en zusters? Pergunta. Een vraag. Ora bom mira het tema aqui. Dus als je nu naar deze thema kijkt, Unda bomente te ibabo. waar brengt jouw gedachte hier naartoe? Tin candela estranho ribe altar. Er is vreemd vuur op het altaar. Roman. Tin candela estranho ribe altar. Er is vreemd vuur op het altaar. Você compreende que tin candela estranho awe ribe altar de Deus? Begrijp je dat er vandaag vreemd vuur is op het altaar van God? Tin candela estranho den e iglesia de Deus? Er is vreemd vuur in de kerk van God? E predicador dan. De sprekers, Uta moe of de homber. of het nou vrouwen of mannen zijn. E laico dan. Dus ook sprekers die niet gezalfd zijn. Anciano dan. De ouderlingen, Pastor dan. pastoren, Líder dan die sabbatschool. leiders van de Sabbatschool. Qual líder que tem? Het maakt niet uit welke leider Qual responsabilidade que você tem? of wat een verantwoordelijkheid je hebt. No mestre papia? Moet je niet spreken? E líder dan tem que dar quieto? Moeten de leiders stil blijven? Es decir, nós temos que mirar, ser a boca. Moeten we iets zien en stil blijven? Hopi die nós tá Velen van ons doen dat. bouw die oração. Maar met één reden. Nós que bom com ele. We willen goed blijven voor het oog van de mens. Nós que dar com nos puesto. We willen onze positie behouden. Nós não quer para não ban nós foi nos puesto. We willen onze positie dus niet verliezen. E hopi bia essa que tá met te maken com nós que tá hopi den spotlight. En vaak heeft het ook mee te maken dat we zelf vaak in de spotlight willen staan. Ja? Falta de humildade. Gebrek aan nederigheid. Então, ave nós também mira mi romano estima. En vandaag gaan wij dus zien, mijn geliefde broeders en zusters, Kusi ami no papia. dat als ik dus niet spreek, Kusi abo no papia. als jij niet spreekt, Pabisa imenso. om dingen te zeggen en te benoemen, Kutin candela estranho ribe altar. om te zeggen dat er vreemd vuur is op het altaar, Dios talante piedra nan pasie. zal God de stenen doen Ante opstaan om het te seita un zeggen. reproche pa abo kuta llamado tai pueblo de Dios. En dat is belachelijk voor jou, terwijl jij geroepen bent om dat te doen. Você que significa? Weet je wat dat betekent? O protestante dan, Dus dat de protestanten testigo de Jehová, en de Jehovah-getuigen bautista, en o baptisten mormon, en de mormonen o pentecostal, en de o pinkstergemeente evangélico, en alle evangelicals, nantin quase trabalho ku abo ta yama pasi. zij moeten dan het werk doen waarvoor jij bent geroepen. Nantin ku predicar lo que ku abo tin predicar. Zij gaan dan prediken hetgene wat jij moest prediken. Hey? Tin candela estranho ribe altar man. Er is vreemd vuur op het altaar, mijn Abo que broeders en mostrava zusters. que candela estranho na guitarra. En vandaag ga ik laten zien wat deze vreemde vuren zijn. Lo que kubo tumbai compreender a tardita. Wat je dus vandaag moet gaan begrijpen is, Papiando de Israel antiguo. terwijl we van het Israël vanuit het verleden praten, Bijbel te bisa nos bon klaar ku lo que ku apasa lo repeti. zegt de Bijbel heel duidelijk dat hetgeen wat er is gebeurd in het verleden nogmaals zal gebeuren. Es decir, Israel antiguo Dus de Israël van het verleden ta un ejemplo etapa lo que pasa ta un ejemplo pa nos ku ta biba agora aqui. dat is dus een voorbeeld voor ons die nu leven. Ku ta word ma Israel spiritual. En dat wordt dus de geestelijke Israël genoemd. Es decir, Dus historia como mira den Israel antiguo het verhaal wat je dus ziet in Israël van het verleden, sempre é unificação spiritual agora. heeft het altijd een geestelijke betekenis voor onze tijd nu. Den teologia nós te llama coisa que homilética. Dus in theologie noemen we dit homiletica. Es decir, não significa que passou então uma história ela queda te einang. Dus het wil niet zeggen omdat het maar een geschiedenisverhaal was in de geschiedenis dat het daar is gebleven. Depende do contexto porta sua aplicação spiritual de tempo agora. Maar op basis van zijn context kan het ook betekenis zijn voor ons nu. De como passou sábio Salomão avisa de Eclesiastes 1:9. Want de psalmist heeft toen gezegd in
Eclesiastes Prediker 1:9. 1 en 2, 1 tot 9. Nothing, nada novo bom di solo. Er is niks nieuws onder de zon. Lo que kutaba tata, Hetgeen wat is lo geweest, ta. zal ook zijn. Lo que kwa pasa, lo ripeti. Hetgene wat toen is gebeurd, zal zich herhalen. Ave tarde nós também mira. En vanmiddag zullen we gaan zien Começa cosco el líder nan den tempo di levita nan. dus net zoals de Leviticus in die tijd, Ja, ten tempo de Israelita nan. in de tijd van de Israëlieten, Taba tem gran responsabilidad ribanan. hadden ze een hele grote verantwoordelijkheid. Ave tambe cada persona kuta wordu yama pastor, En ook voor iedereen vandaag die als pastoor wordt genoemd, laico, een spreker, anciano, een ouderling, qualquer cargo de iglesia, met wat voor taak dan ook in de kerk, Dios apone una responsabilidad ribabo. God heeft een verantwoordelijkheid op je geplaatst. E ave nos também wak takike responsabilidad eita. En vandaag zullen we gaan kijken wat die verantwoordelijkheid is. E mitin di bisa, En ik moet zeggen, ai, mirumana stima. oh wee mijn geliefde broeders en Ai zusters. di el líder nan de tempo aqui. Oh wee voor de leiders in deze tijd. Está ensinando y está practicando, y está ensinando el pueblo de Dios Die dus het volk van God, mensaje nan ambiguos, o sea, me coquí en español. dus die boodschappen aan het verkondigen Mensaje zijn. ambiguo significa mensaje confuso. Dus ambiguos betekent dus een verwarrende boodschap. Bonosaku ta preto, Je ni weet, niet of bonosaku ta het, blanco. je weet niet dat het zwart is of dat het wit is. Bonosaku ta links, ni bonosaku ta Je rechts. weet niet of het links is of rechts. Daí bisa romano kos. Maar laat me even iets tegen jullie zeggen. Un dia picana de mais grande que existir den escritura, no? Een van de grootste zonden die bestaat in het woord, Ta epica de neutral. is dus de zonde van neutraal zijn. Roman? Broeders en zusters, Você que se te picar de mais grande que existir uma abominação para Deus? weet je niet dat dat een gruwel is voor de Heer? Esse Een sim, grote ora me parar neutralmente. Bem, minta carne, minta piscar. Dus wanneer ik dus in het midden sta, neutraal, ik ben geen vlees, ik ben geen Me vis. sacuta sim, me sacuta não. Ik weet niet of het ja is of dat het nee Me is. sacuta bom, me sacuta malo. Ik weet niet of het goed is of dat het fout Me is. sacuta preto, me sacuta blanco. Ik weet niet of het zwart is of dat het wit Me is. sacuta luz, me sacuta Ik escuridade. weet niet wat licht is of wat duisternis is. Jesus se chama de revelação Dus Jezus noemde dit dus in openbaring, e cristiano low. dus de lauwe christen. E cristiano, então agora salva? Wordt die christen gered? Tu pica mais grande Dat coisa. is dus een hele grote zonde. Meu irmão, estima, Mijn geliefde broeders en zusters, você que ora me tá também em que sermão que de outro. weet je dus toen ik bezig was met deze preek, Então o sermão que eigenlijk basta tempo Deus name. het is een preek die God me heel lang geleden heeft gegeven. Pero ora me tá de oração pedindo, Senhor, que me tem predicar, que me tem predicar. Maar toen ik dus aan het bidden was en God vroeg, wat moet ik É preken? mensagem que aparece de minha mente. En toen kwam deze boodschap weer naar voren. O mano me sabe, mesmo com Isaías, com Jeremias, que o na itaba tá teme, ora que não vai para delante da congregação. Broeders en zus, net zoals Jesaja, Jeremia en al die andere mannen zich ook vrezen voordat ze voor het volk moesten staan. Entrando com a liberdade que me tem predicar, Senhor. Terwijl ze aan de Heer vragen, is dit echt iets dat ik moet brengen, Heer? Man, tem biata de men condição me tem. Vaak zit ik ook in diezelfde situatie. Paso mi no saco ta verdade coi me tumba iba. Want ik weet er niet echt of ik dit moet brengen. Paso mi saco pa mi mes e coita bloque grande que me tem que traga. Ik weet zelf ook dat het voor mij ook een hele zware boodschap is. Kita para bestango dumba escuche. Laat staan voor de mensen die het moeten aannemen. E ami pecador mes cosco romana. En ik ben hetzelfde zonder als mijn broeders en zusters. Pero Isaías sabia, Senhor, Maar Jesaja zei, Heer, dame basco en toma dame. als u mij hebt geroepen, dan stuur mij. E mi saco pa hope líder. En ik weet dus dat voor veel leiders Você mensagem que tá diretamente pe líder não? van deze boodschap is direct rechtstreeks voor de leiders. Lo vai mirar me com outro ovo. Dus zullen we na vandaag misschien met andere ogen zien. Pero man, Maar broeders desculpa en me que me tem zusters, sabu. verontschuldigen mij als ik dit zeg. E coilo no importa me opi. Dat zal niet van belang zijn voor mij. Me tá mais preocupado que Shelo tá pensa de mim. Ik moet meer zorgen maken over wat de hemel van mij denkt, O de que gente tá pensa de mim. dan wat mensen van mij denken. Mas você é que mensagem tá bom ou não? Want of de boodschap nou goed is of niet, Não tá critica toch. ze zullen het toch altijd bekritiseren. Laten ons bang. Laten we verder gaan. O líder não espiritual do tempo de Israel, Dus de geestelijke leiders in de tijd van Israël, Bijbel te bisa nos com não mestre assim é pueblo
Dus de Bijbel zegt ons dat zij dus het volk moesten leren, onderwijzen, para si distinción de lo que está santo y profano. om een onderscheid te kunnen maken in hetgene wat heilig is en hetgene wat niet heilig Wat is. volg me? Volgen jullie mij? Responsabilidade de líder nan de Israel taba te consistir de coisa aqui. Dus de verantwoordelijkheid van de leiders van Israël bestond hieruit. Esse taba te een gran responsabilidade. Dat was dus een grote verantwoordelijkheid. Sia mostra e pueblo Onderwijs dus het volk hace distinción de lo que está santo y profano. en maak ook onderscheid van hetgene wat heilig is en hetgene wat onheilig is. E pergunta tá, En de vraag is, que cota lo que está profano? wat is eigenlijk hetgene wat niet heilig is? Maar busca de diccionario, Pablo. En ik heb het dus in het woordenboek opgezocht. Steven, vou skip o seguinte, vamos, meu brother. Broeder, kan je de volgende voor me overslaan? De diccionario rata onjes nango mito usa opi. Kijk, in deze woordenboek is één die ik vaak gebruik. Eta bisabu ku e palavra profano te consistir de saque. Eta bisabu En het zegt, het woord bestaat uit het volgende. ku e nota sagrado e Het palavra profano. Het is dus niet heilig. Of e cosco ta profano. Dus hetgene waar je het over hebt is niet E heilig. nota sagrado nie no por wordo usa pa algo sagrado. En het kan dus ook niet gebruikt worden voor iets dat heilig is. Sino e cos aqui profano ta simplemente algo secular. Het is iets dat speciaal is, bijzonder. Ok. Secular significa comum, com outra palavra. Nee, het is dus iets wat normaal is. Seculair betekent dus iets wat niet normaal speciaal, is. juist, Ja, niet normaal. speciaal, ja. Ok? Esse segundo definição de profano, tá? En de volgende definitie van iets wat niet heilig is. Profano nota mostra e nota demonstrar respeito na lo que ku e cosnan sagrado, tá? Het toont dus geen respect voor hetgene wat wel heilig is. Você como nekita profano? Begrijpen we nu wat profane betekent, dus wat niet heilig Profano is? tá contrario de lo que tá sagrado of santo. Het is dus het tegenovergestelde van hetgene wat heilig is. Com outra palavra, santo, Met andere woorden dus heilig. lo que tá sagrado, Hetgene wat dus heilig is. lo que tá santificado, Dus alles wat geheiligd tá is, contrario de lo que tá profano, is dus het tegenovergestelde van hetgene wat niet lo heilig que tá is. secular of comum. Dus hetgene wat gewoon normaal is. Den comentário, den dicionário bíblico adventista, In de Bijbelse woordenboek é de van het bisabu é van palavra Adventisten. juist, é palavra profano den Antigo Testamento, Dus in de Oude Testament generalmente é de bisabu é palavra tá contraste de lo que tá santo. het zegt dus dat het een contrast is van hetgene wat heilig is. Que me andi? Santo Dus je hebt heilig. no por wordo mesclar com lo que tá comum. Dus heilig Of kan dus profano. niet verward worden met iets wat normaal is of niet heilig. Não mas que boas e bom harmonizar tampoco. Wat je ook doet, kan je ze niet samen verenigen. Misaku rumana yega di mira e awa salu que awa zoet que match com outro. Ik weet niet of jullie wel eens de zoete water en de zoutwater hebben gezien, hoe die bij elkaar komen. Banda tá zoet, banda tá awa salga. Eén kant is zout en de andere kant is zoet. Mas que boas assim não nota match com outro, tem que dar barreira não. Wat je ook doet, ze zullen nooit samenkomen. Er blijft altijd een scheidslijn. Lo que tá santo tem que wordo tratar como santo. En hetgene wat heilig is, moet ook zoals heilig behandeld worden. E lo que tá profano tem que quedar riba su terreno de profano. En hetgene wat dus niet heilig is, moet dus op zijn niet heilige deel blijven. Man também se volg me. Dus, begrijpen jullie wat ik bedoel? Se botimos escreve uma nota de sagina. En als je een schrift hebt, kan je dit dus noteren. Segundo escritura, Dus volgens het woord tem sem santo heb je dus heilig geld e tem sem comum. en je hebt gewoon normaal geld. Ja? É diezmo. Dus de tiende. É tá santo of não? Is dat heilig of niet? Ok. Oké. É sem cubotim. De que tá? Het geld die je hebt, van wie is die? Cuba cobra de governo of cuba batrape, número op, lo que cubotim riba berekenen. Of het is via een uitkering of vanuit je loon, maar in ieder geval wat je op je rekening hebt staan. De que sai tá? Van wie is dat geld? Alblief, de nós? Van wie is het? Van ons? De Deus. Van God. De lastrum depchita de Deus. Tot de laatste dubbeltje is van God. Agora, quanto por cento de sem ei tá santo? Hoeveel procent van dat geld is heilig? Solamente 10% de dia tá santo. Dus 10% daarvan is heilig. Com outra palavra, Dus met andere woorden, e outra parte dus het andere deel tá comum. is dus normaal. Gostei? Zijn we er?
E tiende eiting worden usar para propósito santo. Dus de tiende moet dus gebruikt worden voor een heilig doel. Awo nota passou e outro tá profano. Dus het is niet omdat het andere normaal is, Você diz para usa numa ou para caber of despedir. moet ik het maar zomaar verspillen. Ok? Que men die segunda escritura tem sem santo e tem sem comum. Dus volgens het woord hebben we dus heilig geld en normaal geld. Tem muziek santo e tem muziek comum. We hebben dus heilig muziek, maar ook normaal muziek. Tem occasionan santo e tem occasionan comum. Je hebt heilige aangelegenheden en normale aangelegenheden. Bijbel de bisanos que tem vocacionan também santo, es decir, llamada. Dus je hebt ook roepingen die heilig zijn. E tem llamada nan comum. En je hebt ook een roeping die dus normaal is. Bijbel de bisanos tem bisti santo e tem bisti comum. De Bijbel zegt ons dat we dus kleding hebben die heilig is, maar ook die normaal zijn. Escute dois aqui. En luister goed naar deze twee. Bijbel bisa que tem luganan santo De e Bijbel tem zegt- luganan comum. De Bijbel zegt dus dat we heilige plaatsen hebben, maar ook normale plaatsen. Dianan santo, dianan comum. Dus heilige dagen en normale dagen. Agora, En nu, riba tu logo que mencionar aqui. op al hetgene wat ik net heb benoemd, Essa aqui não tá logo que o líder nan de Israel mestra sinha e pueblo de Deus. dus dit zijn de dingen dus die de leiders van Israël aan het volk moesten leren. Es decir, não mestra a sinha e tem bom claro para se distinção entre lo que tá santo e lo que tá profano. Dus ze moesten goed onderwezen worden in hetgene wat goed is, heilig is, en hetgene wat normaal is. Es decir, el líder não notava que tem diz puesto para ti. Dus de leiders hadden niet zomaar die positie. Não notava que tem diz função diz para ti. Ze hadden dus niet zomaar een functie, zomaar voor niks. Não responsabilidade tava para sinha e pueblo a se distinção entre lo que tá santo e profano. Maar hun verantwoordelijkheid was dus dat ze het volk moesten onderwijzen om het verschil te kennen tussen het heilige en het niet heilige. Como líder espiritual de Israel, mi hermana estima, Als geestelijke leider van de geestelijke Israël, mijn geliefde broeders en zusters, não mestra sinha Israel respeitar lo que tá santo. moesten ze dus Israël leren om te respecteren hetgene wat heilig is. Waar komt Bijbel te poner para nós den Éxodo capítulo 28, Dus kijk hoe de Bijbel het zegt in Exodus hoofdstuk 28. versículo 36 e 38. Dus vers 36 en 38. Eta bisa nós En het zegt ons, também bom mestre tra plaatje de ouro puro e grava riba je. Maneira gravação de sello que mestre wordt gravar riba e plaatje de ouro ei. wat moet eigenlijk op die gouden plaat gegraveerd worden? Santo pa quem? Geheiligd voor wie? Pa Senhor. Voor de Heer. É coisa que tá riba tulban, Deus avisa cada sacerdote mestre cana com ne bisti. Dus dit was dus, God heeft dus gezegd dat op de tulpen van elke ouderling moest staan, hoge priester moest Tanto staan. pa nang mes, pero também pe pueblo, kuta mira lo que kunan tahasi den servicio pa Dus Dios. niet alleen voor hunzelf, maar ook voor het volk die ziet en toekijkt wat zij doen voor de Heer. Eta bisaba na versículo 37. En het zegt dus bij vers 37, E bom mestre peguei na cordão blauw. E essa aqui mestre tá na e tulban. E mestre tá na e parte delante de e tulban. E mestre tá na Aaron Sukiko. Frente. Qual inscrição mestre tá na Aaron su frente? dus welke woord moet bij de voorhoofd van Aaron staan? Santo pa Senhor. Geheiligd voor de Heer. Ok? Ante te sigi bisabu. En het zegt je verder, E Aaron, mestre, carga e iniquidade e cosnan santo que de Israel ta consagra, relacionar com turnan, regalo nan santo, e essa aqui, mestre, ta sempre riba su frente para não por wordo kiko. zodat ze wat kunnen? Aceitar delante do Senhor. Zodat ze geaccepteerd worden voor de Heer. Que aqui nós te mira é responsabilidade por cada de sacerdote na que sumo sacerdote na aqui tá batating mirumanas. Dus hier zien we dus de verantwoordelijkheid die de hoge priesters hadden. Pergunta. Een vraag. É Deus que aduna e ordenan aqui den Israel antiguo. Dus de God die deze opdracht heeft gegeven aan de Israël vanuit de geschiedenis, Awe ela cambia. is die vandaag veranderd? Tem mesmo Deus não se sirve bem? Dienen wij vandaag dezelfde God?
De mesum avisa ku amilota es un dia yera awe y patur eternidad. Is dezelfde die heeft gezegd, ik ben die van gisteren, vandaag en tot alle Y eeuwigheid. ku den Jesus no tin sombra de variación ni cambio. En in God en Jezus is helemaal geen schijn van verandering. Siguiente pregunta. De volgende vraag. Si es Dios aquí no cambia, Als deze God dus niet is veranderd, el mensaje, is de boodschap, es responsabilidad, dus de verantwoordelijkheid, es ordo, dus de opdracht, quella duna el líder nan di antaño. die hij dus aan de leiders heeft gegeven in het verleden, Nan a cambia. zijn die veranderd? Oh. Que mente mesum responsabilidad in ribe líder nan awe. Dus de leiders hebben vandaag dezelfde verantwoordelijkheid. Si tiene mesum responsabilidad, no? Als ze nou dan dezelfde verantwoordelijkheid hebben, Combin e iglesia nan te den apostasia. hoe komt het dan dat de kerken dan in afvalligheid zijn? Combin e iglesia no sabe hacer una distinción de lo que está santo y lo que está profano. Hoe komt het dan dat de kerk geen onderscheid kan maken in hetgene wat heilig is en hetgene wat normaal is? Pasó el líder lang mes a caiden tremendo apostasia y no sabe más que todo lo que está santo y profano. Waarom? Omdat de leiders zelf in afvalligheid zijn gevallen en niet meer weten wat heilig is en wat normaal is. Ave el líder lang profeso de Dios. Dus nu zijn de leiders die professen van God. Nanta llama lo que está bon malo y lo que está malo bon. Ze noemen hetgene wat goed is slecht en hetgene wat slecht is goed. Ave el líder lang profeso de Dios. Dus degene die zeggen dat ze leiders zijn van God. Man, ave el mensaje que está para tour presidente de iglesia adventista. Vandaag is deze boodschap voor alle presidenten van de Pastor de Adventkerk. iglesia Voor adventista. alle pastors van de Adventkerk. Pastor laico y anciano de iglesia Voor adventista. alle sprekers en ouderlingen van de Adventkerk. Pastor Tiopi Romano que tiene miedo de papia. Want er zijn heel veel broeders dus die bang zijn om te Que tiene praten. miedo de bisa. Om bang zijn om iets te zeggen. Nogmaals para perder cargo. Het maakt niet uit, want dan verlies je maar een functie. ¿Ah? Roman, escuchame bom. Broeders en zusters, luister eens goed. Mesmo responsabilidade que estava tatin riba é sacerdote não. In Israël antigua. Dus dezelfde verantwoordelijkheid die de hoge priesters hadden in het verleden. Mesmo responsabilidade in awe pe líder não awe aqui de tempo presente. Dus dezelfde verantwoordelijkheid is er voor de leiders ook vandaag. Então essa aqui é questão de vida of morto. En dit heeft dus te maken met leven of dood. Wakiko São Pablo bisa. Não, não me lê isso aqui para o promê. Nee, laat me eerst dit voor je lezen. Ezequiel 44:23. Dus Ezekiel 44 vers 23. Eta bisa nos. En het zegt, Además, escucha bom que Deus te bisa não. luister goed wat God tegen hen zegt. Não e não é sacerdote não. Dus als hij het over zij is de hoge priester. Ok? Não lo sia mi pueblo, Kiko. Wat moet ze? É diferença entre lo que está santo y lo que está profano. Dus het verschil leren tussen hetgene wat heilig is en hetgene wat gewoon is. E assim não discernir, wanta, que Wacht ora even. me por discernir algo, Wanneer kan ik een onderscheid maken van iets? ora me saco me tenho duna el lugar especial de lo que está santo, Dus su lugar, wanneer ik weet dus dat ik de heilige plaats een plek moet geven. e ora me sa de duna el lo que está profano, su lugar. En wanneer ik weet dus dat het gewone, dat ik die zijn plek moet geven. Bijbel de bisabu in e assim não discernir entre lo que está impuro e puro, santo e profano trove. Dus dan heb je het weer over heilig en gewoon. Dus rein en onrein. E den pleito não mestre para juzgar, não mestre juzga e sei segundo mi ordenança não, também não mestre guarda mi lei não e mi estatuto na natura, mi fiesta não estipular, escute bom, Luister goed. e santificar mi sabat não. Roman, Geliefde broeders en zusters. awe e sabat não de Deus está word profanar em vez de word santificar. Dus de sabbaten van de Heer worden tegenwoordig als gewoon ervaren in plaats dat het heilige dagen zijn. Darabo stoel passo nós também drenda den awa não profundo. Dus hou je stoel vast, want we gaan in ruw water. Sim? Awe mi saco me também drenda den awa caliente. Ik weet dat ik in heet water ga vandaag. Pero mi tinco mencionar assim. Maar ik moet ze wel benoemen. Bancumi. Ga met me mee. Den e book die promete Timoteo capítulo 4, Dus in het boek 1 Timotheus 4. versículo 16, Pablo te bisa e Timoteo aqui e palavra nak. Dus in vers 16 zegt Paulus tegen deze jongere Timotheus het Eta volgende. bisele paga bontino na bom mes. Hij zegt, let goed op jezelf. E aqui comas. En wat nog meer? Bociança. Je leerstelling. Di con mi tingo paga bontino na mi mes
na minha ensinança. Waarom moet ik goed opletten op mezelf en aan mijn leerstelling? Para você também sabe perseverar de costan aqui. Want het zegt, wees standvastig hierin. Para sombra haciendo aqui. Want terwijl je dit doet, lobo segura salvação tanto para vocês e como para os dus hiermee verzeker je dus redding voor jezelf en voor je luisteraars. Haver humano de bisabu, pastor tal e tal die. Vandaag zeggen de broeders en zussen, nee, pastoor zei iets. Líder tal e tal abisa. Nee, die leider zei dit of dat. Amas escuché den tal e tal Bijbelstudie. Ik heb het gehoord tijdens een bijbelstudie. Presidente kende die. Die president die zei dat. Roman, presidente kende também pecador Cubo. Maar die president die iets zei, is dezelfde zonde als jou. Salvador, het is mesmo Salvador Cubo. Die heeft dezelfde redder nodig als jou. Het is mesmo sinyansa kuta binje mesmo Bijbel que te zie. Hij heeft dezelfde leerstelling nodig die ook dezelfde Bijbel komt. Die je zelf ook kan leren. Je kan ook naar die kennis komen. Zie? Que me mentin escucha blindeling lo que o pastor tal e tal tabisa. Dus ik moet niet blindelings luisteren naar wat pastoor zomaar zegt. Of en vast blijven houden aan hetgeen wat hij heeft gezegd. Escritura. Terwijl ik zelf niet het woord ga onderzoeken. Dus hier zie je dus dat de pastoren eerst in afvalligheid vallen. De leiders vallen eerst in afvalligheid. En zij introduceren het in de kerk. Zijn jullie met mij? Dus Paulus zegt dus tegen Timotheus. Dan zie je dus dat het te maken heeft met leven en dood. Dus op de boodschap waar ik dus over preek met mijn broeders en zusters en die ik dus uitleef, daar hangt dus mijn redding aan vast. Zijn jullie met mij? Waarom? Het zegt dus, kijk naar jezelf en naar je leerstelling. Daardoor verzeker je dus je redding en ook naar degene die naar je luisteren. En wij zijn geneigd om iets te horen en daaraan vast te houden. Soms zijn we zo lui dat we niet verder gaan onderzoeken. Pastor die. Nee, de pastoor zei het. Leider ken die. Nee, die leider zei het. Bijbel die. Nee, mijn broeders en zusters, de Bijbel zegt. Jezus heeft gezegd. Het staat geschreven. Zijn we er? Oké, we gaan nu verder. Dus wanneer we dus naar dit verhaal gaan, dit is een van de meest trieste verhalen vanuit het woord. Als we het hebben over het verhaal van Nadab en Abihu. Dus voordat ik in dit verhaal ga, dus moet ik je een beetje achtergrondinformatie geven. Bijbel Dios establecer esse sistema para salvar gente. Dus de Bijbel zegt ons dus dat God de reddingsplan heeft gemaakt. Dios avisa duidelijk in Escritura. En God heeft duidelijk in het woord gezegd. Que começar a oferecer como animal para expiação para o pecador. En wat voor dieren er eigenlijk geofferd moesten worden voor verzoening. Correcto. Bijbel avisa que ora que o altar wordt preparado e animal também wordt sacrificado. En de Bijbel zegt dus wanneer het altaar voorbereid wordt zodat het dier erop kan. Bijbel avisa que Dios meesta si candela bafo e chelo. Dan zegt de Bijbel dus dat God zelf zorgt voor het vuur die vanuit de hemel komt. Dus om het offer te verbranden, te verteren. Wie zorgt ervoor dat het vuur vanuit de hemel komt? Oké, Dios. God. Dios está santo. God is heilig. Hoe heet het vuur dat vanuit hem komt? Santo. Heilig. Ja? Avenos arriba die 7e dia. Vandaag zijn wij op de 7e dag. Dia santo di Senhor. En dat wordt dus de heilige dag van de Heer genoemd. Het is heilig omdat de Heer heeft gerust op deze dag. De Bijbel zegt dus dat God ervoor zorgt dat de vuur vanuit de hemel komt. Dus voordat we in dit verdrietige verhaal gaan, gaan we eerst naar het vorige hoofdstuk. Zodat we dit kunnen lezen. Het staat in Leviticus 9. 23 en 24. Dus 23 en 24. Anto Moisés e Aaron abaiden ten di reunião. Ora na sali e a bendicionar o pueblo
gloria del Señor aparece na gente del pueblo. Y ahora escucha bon, candela a sali for di una. Waar kwam het vuur vandaan? For di delante di Señor. Want voor de Heer. Y aquí ma ofrenda y porción di vet. En het verteerde dus de offer en het deel van het vet. Y acaba kunang riba altar. En het heeft het helemaal verteerd op het altaar. Het punt waar we nu heel goed op moeten letten, mijn geliefde broeders en zusters, is dus dat het vuur vanuit de Heer komt. Oké? En wanneer we dus nu in hoofdstuk 10 gaan, Bijbel te mostrarnos a historia triste de Israël of sacerdote nang aki den tempo de Israël. Laat God dus ons het verdrietige verhaal zien van in de tijd van Israël van deze hoge priesters. Pregunta. Een vraag. Quando de nós conhece a história de Nadab e Abihu? Hoeveel van ons kennen het verhaal van Nadab en Abihu? Kent niemand het verhaal van Nadab en Abihu? We kennen het in de Bijbel. Dus nou ja, ik dacht, maar anders lezen wij de Bijbel niet. Oké. Den een historia de Nadab e Abihu aqui, mi romana estima. Dus in dit verhaal van Nadab en Abihu, Bijbel te mostrabu e dos hobenaki nang responsabilidad. Laat de Bijbel dus zien wat de verantwoordelijkheid deze jongeren hadden. Paku nang servicio. Dus voor de dienst. De santuario. Voor hun dienst binnen het heiligdom. Bijbel te mostrabu tambe e consagración. Dus God laat dan ook de heiliging zien. Die e hobenaki. De heiliging van deze jongens zien, jongeren. Bijbel te mostrabu ku Nadab e Abihu tabata yunan die sumo sacerdote Aaron. Dus de Bijbel laat dus zien dus dat Nadab en Abihu de zonen zijn van de hoge priester Aaron. Bijbel te mostrabu ku nan tabata sacerdote nan dinge tempel di Dios. Ze waren dus hoge priesters in de tempel van God. Nan tabata cria, prepara y ordena pa e ministerio. Ze waren dus opgevoed om deze werk te doen. Nan tabata santificata, es decir, aparta. Ze waren dus geheiligd, dus apart gezet. Pa Dios a través de Moisés. Voor God door Mozes. Nos por visa ku eobenaki lo tabata anciano nan die iglesia. Dus vandaag kunnen wij dus zeggen dat deze jongeren ouderlingen waren van de kerk. Nos por visa ku nan tabata ting bon testimonio y reputación. Dus vandaag kunnen we zeggen dat ze een hele goede reputatie hadden. Nos por visa ku nan ta miembro nan fiel die iglesia. Dus vandaag kunnen we zeggen dat het trouwe leden zijn van de kerk. Cumplidor nan ku nan deber nan eclesiástico. Dus personen die hun al hun werken dus volbrengen. Nang lo tabata conoce bon Emmanuel de iglesia. Zij kenden dus de handleiding van de kerk heel goed. Nang lo tabata conoce bon tambe 28 creencias de iglesia. Ze kennen ook de 28 geloofsovertuigingen van de kerk. Nang lo tabata conoce tambe espíritu de profecia. Ze kennen ook de Heilige Geest. Nang lo tabata conoce tambe e liturgia de culto de Dios. Ze begrijpen dus ook wat het inhoudt om de eredienst te houden. Nang lo tabata predicador nang eloquente. Ze waren dus de mensen die dus heel hoge status hebben. Juist. Nang lo tabata fiel líder nan die iglesia. Het waren trouwe leiders van de kerk. Sin embargo, mi romana estimada. Maar eigenlijk, mijn geliefde broeders en zusters, er is een maar. Nang llega na un punto hopi vervelu. We kwamen dus bij een heel vervelende punt. Y nang acomete un grave error. Ze hebben dus een grote fout gemaakt. Vandaag, si no sali for die historia que imire com outro vista. Als we dus uit dit verhaal gaan en met een andere blik naar kijken, nos lo vista tão chiquinho, tem nada malo de coi. Dan kunnen we misschien kijken en zeggen, nee, dat is toch niks ergs? Hebben nos een vista, tem nada malo de coi. Zeggen we vandaag niet, het is niks ergs daaraan? Nos lo tabisando, no tem nada malo de coi. Zeggen we niet dan, oh, er is niks ergs daaraan? Dan koi loco, brother. Nee, dat is niets erg, broeder. Chiquito, dat is iets kleins, broeder. Nos tabay perdi pekoi. We gaan daarom niet verloren. Hey? Bawak. Laten we gaan kijken. Ora nos lesa Levítico 10. Dus wanneer we Leviticus 10 gaan lezen, versículo 1 tegen 3 nos lesa. Vers 1 tot en met 3 lezen wij. Pete bisabu awor Nadab e Abihu, you homber nan di Aaron. Cada akoy suweya pa candela y después de apone candela den nang apone sensia ribe saki y a ofrecer, escucha bon. Luister goed. Candela extraño delante del Señor, lo cual no a ordenanan.
Kiko e hobenang responsabel aqui. Of dat je een gran responsabilidad asi. Wat hebben dus deze jongeren die een grotere verantwoordelijkheid hebben, wat hebben zij gedaan? Kiko es supuesto líder nang aki asi. Wat moesten deze de zogenaamde leiders doen? Bijbel tabi sabu. De Bijbel zegt, Cada ako su weya. elk een van hun heeft een pan gepakt Pakandela. voor het vuur. Cada Elk een. Antokinasi. En wat hebben ze gedaan? Nang ako nang mes kaminda. Ze hebben hun eigen weg genomen. Anton nang ako candela. Pero esa aquí un candela extraño. En ze hebben vuur genomen, maar dit wordt dus een vreemd vuur genoemd. E candela aquí corazón te extraño. Dus deze vuur is inderdaad vreemd. Paso nano akwe candela kunang mester akwe. Want ze hebben dus geen vuur genomen die ze moesten nemen. E caminda kunang mester akwe. En van de plaats waar ze het moesten nemen. Dios avisa di e altar tinku kwe candela pasen decencia. Dus God zei, ze moeten dus van het altaar het vuur nemen om de reukwaar aan te steken. Candela. Maar niet met je eigen vuur. Kinangasi. Wat hebben zij gedaan? Na kwe otro candela. Ze hebben dus ander vuur genomen. Bijbel te bisa candela extraño. Dus de Bijbel zegt dus vreemd vuur. Ante palavra extraña que significa común atrobe. En deze vreemd betekent weer gewoon. Otro palabra na kwe candela común. Dus met andere woorden, ze hebben dus normaal vuur genomen. Na kwe un candela secular. Ze hebben dus een normale, gewone vuur genomen. Ja, anto nanke bij ofrecer candela kiawo seke Dios santo de Israël. En ze willen nu deze vreemde vuur gaan aanbieden aan de God van Israël. Resultado de nang apostasia. En het resultaat van hun afvalligheid. Resultado de escoe nang propio caminda. Dus het resultaat dat ze dus hun eigen weg hebben gekozen. Resultado de escoe pa ofrecer lo que kumi quier na Dios. Het resultaat van iets aan God te bieden wat je zelf wil. Quítate consecuencia. Wat was daar de gevolg van? Versículo 2 y 3. Vers 2 en 3. Esto bisabo na versículo 2 y 3. En het zegt dus bij vers 2 en 3. Yo les de mi Bijbel. Ik moet het even in mijn Bijbel lezen. Van de PowerPoint heeft iets raars gedaan. Esto bisabo na versículo 2. Escucha En het zegt dus bij vers 2, luister goed. Y candela a salir for de presencia di Señor y acaba con él. Al instante, Rumán. In één keer. Bijbel te bisabo inang amuri na unda dilante di Señor. En de Bijbel zegt dus dat ze stierven voor het aangezicht van de Heer. Krante question ku ora ku Moisés y Arona binting ku wak fula pols da batje inda ku. No. Mesora na amuri. Dus het moment dat Aaron en Mozes kwamen, hoefden ze niet de pols te gaan voelen of nog hartslag was, maar ze waren direct dood. Você que Bijbel te bisabe candela di Dios ta? Weet je wat de Bijbel zegt wat het vuur van de God is? Un candela consumidor. Dus een verterende vuur. Outra palavra. Dus met andere woorden, nota para que justiça de Cristo de candela consumidor. Als jij dus niet staat met de gerechtigheid van Christus in dat verterende vuur, seguro bota morto, dan ben je zeker dood, mijn broeders of zusters. Bijbel te bisabo. En de Bijbel zegt, waki kona descuidado en jeki. Kijk, iets waar ze dus de mist in zijn gegaan. Dus hierin hadden zij zich vergist. Hierbij dachten ze, nee, waarschijnlijk is het niet zo erg. Ik neem even een andere vuur en dat zal geen probleem zijn. Maar bij God niet, mijn broeders en zusters. Maar bij God is het volledig of niet. Bij God is het hetgene wat hij heeft gezegd of niks. Então, a consequência de tudo que o Senhor está mostrando-nos não de adelantar. En de gevolgen van dit allemaal laat God ons van tevoren zien. El líder na que estava de antemano que o Senhor avisa. Dus deze leiders wisten van tevoren wat God heeft gezegd. Pero não escolhe voluntariamente para se logo que não ganha, tá bom? Maar ze hebben vrijwillig ervoor gekozen om te doen wat ze zelf willen. Então, bisa não tem nada malo de coi. En ook nog eens zeggende dat er niks mis mee is. It's okay. Het is oké om het te doen. Dios su bendición va toch ribesaki. Gods zegen zal toch hierop neerdalen. Want tot inbia no sta assim mesmo cos ku e protestanten. En vaak doen wij hetzelfde als de protestanten. E protestanten pensa di que carne impuro. Dus de protestanten denken dus om een onrein vlees te nemen. Hasi oración un Dios santo. Ze gaan dus bidden aan een heilige God. Pa pedir bendición ribun cos impuro. Om een zegening te vragen over iets dat onrein is. En jij en ik doen hetzelfde als hij. Nós te que cos
impuro. Wij nemen iets wat onrein is, Kiko que potaku Dios biseta impuro, profano, comum. wat het ook is. Als God heeft gezegd dat het onrein is, dat het gewoon is. Nós debemos oração um Deus santo. We gaan dus bidden aan een heilige God. Então nós te pedir sua bendição ribe coco ta impuro ei. En dan vragen wij dus een zegening voor hetgene wat onrein is. Deus nota oração nota ni passe dak. Dus deze gebed zal het dak niet eens verlaten. Passo lo que ta impuro. Want wat onrein is, No por guardo mesclar com lo que tá santo. kan dus nooit gemengd worden met Lo que iets tá wat rein is. impuro tem que guardo tratar como profano. Dus hetgene wat onrein is, moet behandeld worden als gewoon. Lo que tá santo tem que guardo tratar como santo. Hetgene wat heilig is, moet behandeld worden als heilig. No por guardo mesclar. Ze kunnen dus niet gemengd worden. Mas que nos hace? Wat we ook doen. Versículo 3 te bisa. Vers 3 zegt, Esta bisa nos. E ora ei Moisés avisa Arão e Saquita lo que o Senhor apapia bisando. Através de esnango ta ala cerca me escuta bom. luister goed. Lo me guardo tratar com. Hoe zal ik behandeld worden? Lo me guardo tratar como santo. Zal ik geheiligd worden? E delante de inteiro pueblo lo me guardo honrar e Arão a queda quieto. En Aaron bleef stil. Como Arão a queda quieto? Hoe komt het dat Aaron stil bleef? Quem Arão tabatata? Wie was Aaron? Arão tabatata. Aaron was vader Jehobenati. van deze jongeren. Sumo sacerdote. Hij was een hoge priester. Com outra palavra, Dus met andere woorden, Arão tinha a grande responsabilidade dus Aaron had een grote verantwoordelijkheid de sim suyunan corretamente e seguir sianan e caminho de Deus. om zijn kinderen de juiste weg van God te leren en constant te onderwijzen. Pero inspiração da bisa nós que Arão a descuidar, Maar de profetie zegt ons dat Aaron ja, het niet goed heeft gedaan. den e educação de suyu. Hij is dus niet constant bezig geweest om zijn kinderen te onderwijzen. Então é coisa mais verfelo da história que tá. En het meest lastige in deze verhaal is, Que ora Arão mira que a passa suyuna, toen Aaron zag wat er met zijn kinderen was gebeurd, com tristeza, dolor dentro do coração, met verdriet in zijn hart, e não pode expressar coi. kon hij dat dus ook niet uiten. Bijbel de bisabu ku En de Bijbel zegt, Dios abise wakpa bono yora ni abo ni dos otro yunan. God zei tegen Aaron, zorg dat je niet huilt, jij niet en ook niet je kinderen niet. Tampoco no muri. Zodat jullie ook niet sterven. Di con é coisa que tá paraski bi awe. Waarom staat dit tot de dag van vandaag geschreven? Então nós tá lese assim como se fuera no etapa é tempo, la paz, não tem nada de coi. We lezen het en denken van nee, het heeft te maken met de tijd van vroeger, we gaan gewoon verder. Sendo que o Bijbel bisa nada novo no timbal de solo. Terwijl de Bijbel zegt er is niks nieuws onder de zon. Meu irmão estima, na me seguir avançar com o tempo tá acabando aqui. Mijn geliefde broeders en zussen, laten we verder gaan voor de tijd gaat. Bijbel de bisabu, se nós seguir o seguinte texto. En de Bijbel zegt dus als we nu verder gaan in de volgende tekst. Aqui está a advertência na cada que está chamado e está cristiano. Dus hier is nu de waarschuwing voor iedereen die geroepen is om een christen te zijn. Jesus disse palavra aqui. En Jezus sprak de volgende woorden uit. E é escravo que estava a conhecer a vontade de seu chão, mas não a preparar seu mês nem a se de acordo com sua vontade, lo haya hopisota. Versículo 48. Vers 48. Mas é que não estava a sair e a se costan com merece sota, lo haya pouco sota. Escuta bom. Luister nu goed. E de cada na kende hopi a wardo duna, hopi lo wardo kiko, exigi foi je. E é que hopi a wardo confiana je, de esse não lo exigi muito mais. Pergunta. Vraag. Nadab e Abiú não estava a de qual candela na mestra que? Dus Nadab en Abihu wisten ze niet vanuit welk koers ze moesten nemen? Duidelijk dan estava a Ze wisten het duidelijk. o Helder. líder nan de nossa igreja. Dus de leiders van onze kerk vandaag Não sabe como será assim distinção de lo que é santo e profano? weten de leiders van vandaag niet dat je onderscheid moet maken in hetgene wat heilig is en niet heilig. Duidelijk dan sa. Ze weten het. Ongeveer 10 zijn aan de bij studie theologia. Ze gaan ongeveer 10 jaar theologie studeren. Menos. Of wel minder misschien. Nanta passa op het tempo studiando. Ze besteden heel veel tijd aan het studeren. La mente conhecer tua essência e conhecimento rondou de Deus. Ze moeten dus al het woord en kennis over God kennen. Rondou de Bijbel. Dus rondom de Bijbel. Rondou de plan de salvação.
rondom het reddingsplan. Incluso nós me se conhecer espírito de profecia. En ze moeten ook de geest der profetie Então me kennen. pergunta, tá? En dan is mijn vraag, Como bem a igreja não está de condição? hoe komt het dan dat de kerk in de conditie is waar ze dus nu in zijn? Aí mostrava cita. Laat me een citaat zien. Escuta bom que a cita que te visa. Luister nu goed naar wat deze citaat zegt. Esta bisa Aaron aguarda silêncio. Het zegt dus dat Aaron stil bleef. Guarda que Aaron estava tata e sumo sacerdote. Dus Aaron was dus de hoge priester. Aveva poi chama Aaron lagnos bis erudito. Dus je kan Aaron dus een erudito noemen. Aveva poi chama Aaron e presidente di iglesia. Je kan hem dus de president van de kerk noemen. Ja? Esta bisabu e morto di suyunang Het zegt dus dat de dood van zijn kinderen aniquila sin começa que toma lugar sin nenhuma advertência. dus dit is gebeurd zonder een waarschuwing van tevoren. Panang pecado terrível que na comete. Voor de grote zonde die ze hebben begaan. Esta bisabu que ela reconocer agora o resultado de seu próprio Kiko. Negligência, Roman. Hij heeft nu dus erkend dat hij zelf nalatig is geweest. Que men di Aaron, Dus Aaron, ela negligia den seu liderazgo. hij was dus nalatig in zijn leiderschap. Não sei? Zijn we er? Anto como consequência de aqui, En als gevolg daarvan é morto de seu Yunan Abini repentinamente. is de dood van zijn kinderen direct gekomen. Meu irmão, me En digo broeders en bisabo, zusters, Steven, vai back para mim. Tem candela estranho da igreja de Deus. er is vreemd vuur in de kerk van de Heer. Na me si uma pergunta rapidamente. Laat me even snel een vraag stellen. Bocas, Je huis, é tem mesmo dak, com vloer, com ventana, maneira igreja aqui? heeft het dezelfde dak en vloer en ramen net zoals deze kerk? Sim ou não? Ja of nee? Compreende minha pergunta, bom. Begrijp mijn vraag goed. Bocas, Je huis, é tem mesmo vloer, dak. O bocas não tem dak. heeft het een vloer en een dak of heeft jouw huis geen dak? Eu bom terminar que bento. So, Dus dan heb je het hoofd niet geëindigd. bocas tem vloer, Heeft je woning een vloer? é tem porta com ventana, Heeft het deuren en ramen? maneira igreja aqui, toch? Maneira Net zoals deze kerk, net zoals je nu kijkt, Pero toch? tem diferença entre bocas e igreja aqui? Maar is er een verschil tussen deze kerk en je woning? Sim ou não? Ja, Claro que sim. ja, duidelijk. Aqui está casa de Deus. Hier is het huis van God, É templo de Deus. de tempel van God. Aunque que porta muralha, com vloer, de verf, turcos, maneira bocas? Ook al heeft het een vloer, een muren geverfd, een plafond, net zoals je huis. Bocas está worden chamado profano, Je huis wordt gewoon genoemd, é decir, comum. dus gewoon, normaal. Então, aqui está worden chamado é templo santo do Senhor. En hier wordt dus de heilige tempel van de Heer genoemd. Kami vai outro stap kubo. En ik ga nu nog een stap met je. Bo pai nango boto vai trabalho com ele. Dus de kleding waarmee je naar je werk gaat. Tem mesmo pai nango de igreja com ele? Zijn dat dezelfde kleren waarmee je naar de kerk komt? Tremendo. Geweldig. Irmão. E pai nango boto vai trabalho com ele, não? Kijk, dus de kleren waarmee je naar je werk gaat. Nang ta worden chamado e pai nang comum of secular. Dus dat worden dus de normale kleding genoemd. E pai nango boto com bem igreja com ele. Dus de kleren die je dus mee naar de kerk komt, Nang meste worden apartar para Deus. die moeten dus apart gezet worden voor God. Aste seinanta santo. Of zelfs die zijn heilig. Não sei? Zijn we er? Ok, tremendo. Geweldig. Agora, En nu? quanto dia tem Deus, irmão? Hoeveel dagen hebben we in een week? Hoeveel dagen zijn er in een week? 7 dias, right? 7 dagen, is het niet waar? Toere dia na tem 24 horas, de verdade? Dus al die dagen hebben 24 uur Turting per à dag. tarde, turting à noite, de verdade? Ze hebben een middag en een avond. Tremendo. Turting, 2 horas de luz, 2 horas de escuridade. Gostei? Het zijn allemaal dagen van 12 uur duisternis en Toere 12 uur 7 van dias na licht. tem mesmo coisa? Zijn al die 7 dagen hetzelfde? Tem diferença? Is er een verschil? Tem diferença de dia na. Er is een verschil in één van die dag. Ta worden chamado santo, Eén wordt heilig genoemd, mientras que 6 ta worden chamado comum of profano. terwijl de andere 6 normaal worden genoemd of gewoon. Significa que tudo lo que está santo, Dus het betekent dat al hetgeen wat heilig is, el lugar que está santo,
Dus de plaats die heilig is, que o templo de Deus, dat is de tempel van God is. é pai não que santo, Dus de kleren die heilig que zijn, botem que igreja com né, waar je dus mee naar de kerk é komt. maneira como também está representar Cristo, De manier waarop je dus Christus representeert. é dia santo de Deus, Dus op die heilige dag van God, tudo tem que guardar tratar como santo. die moeten allemaal behandeld worden als heilig. Irmãos, estima para mim aterrissar pessoa. A ver outra de parte seção de pergunta me vai desenvolver tema aqui Cubo. Mijn broeders, dus straks Zullen we in bij het terminen? vragendeel, dan ga ik dus deze thema verder met je behandelen. Van we moeten gaan afsluiten. Awe, Vandaag, 2023. 2023. Não está tratando lo que é santo como se fuera tá comum. Zijn we dus de heilige aan het behandelen alsof het gewoon normaal is? Vamos a compreender? Begrijpen jullie, mijn broeders en zusters? Não está tratando lo que é santo maneira tá comum tá. Wij behandelen hetgene wat heilig is alsof het normaal is. Dat is maar kwijt 3 voorbeelden. Zo En daarom heb ik dus 3 voorbeelden genoemd. Er zijn nog meer die ik kan benoemen. Ik também mencionar weer de parte die studio. En die zal ik dus vanmiddag benoemen in onze studiedeel. Awe é igreja de Deus. Dus vandaag is de kerk van God. Ribe púlpito na de nossa igreja. Dus op het podium van onze kerken. Todo tipo de costa subir. Dan gaat er van alles naar boven. Costa impuro. Hetgene wat onrein is. Comum. Hetgene wat normaal is gewoon. Ribe púlpito como esse santo de Deus. Gaan allemaal boven op het podium terwijl het heilig is. Roman, riba é dia santo de Senhor. Mijn broeders en zusters, op de heilige dag van de Heer. Nós ainda tá bom mesmo com Nadab e Abiú. Vinden wij het goed om net zoals Nadab en Abihu praticar e celebrar lo que nós ainda tá bom. Om te praktiseren en te vieren wat wij zelf goed vinden. Nós estamos mirando coisa of não? Zien we dat ja of nee? Candela estranho, ribe altar. Vreemd vuur op het altaar. Candela não estranho, ribe altar, Roman. Vreemd vuur op het altaar, broeders en zusters. Celebração de dia mama. Vieren van moederdag. Celebração de dia tata. Vaderdag. Celebração de bestia. Vieren van het beest. Celebração de cultura. Vieren van cultuur. Tu reconnaita worden celebrar ribe dia santo de Senhor. En bisa dia de cultura. God heeft niet gezegd die dag van de cultuur. Dia de Cupido. Hij heeft ook niet gezegd dag van Valentine's Day. Cupido, ik moest even nadenken. É die dia santo de Senhor Deus. Hij zei heilige dag van uw Heer. En bisa dia de Argenis. Hij zei niet de dag van Argenis. 6 augustus mitasi aya. 6 augustus ben ik jarig. Kutaribun sabat etakai. Dus of het nou op een sabbat valt. Roman, nota Deus, nota am a Deus asiai, nota Cristo asiai. Het was niet God of Christus die jarig is. É dia sétimo é de 7 dia tinha queda santo. Dus die 7e dag moet heilig blijven. Desde que começa na barrada de sol até su seguinte. Dus wanneer die begint bij zonsondergang tot het moment dat zon weer ondergaat. Kiko conosco que nos pode. Wat we ook willen doen, kunnen we doen. É único coisa que nós por bij hasita. Het enige wat wij moeten doen. Praticar mesmo error de Nadab e Abiú. Als we zo doorgaan, is het dezelfde fouten begaan als Nadab en Abihu. Considerar lo que está profano como santo. Terwijl we dus het onreine hanteren, behandelen als het reine. E lo que está santo, nós está considerado como comum. En hetgene wat heilig is, doen we alsof het gewoon is. Então nós bisa, não tem nada malo de coi. En dan zeggen we nee hoor, er is niks mis mee. Não tem nada malo de coi, broeder. Er is niks mis mee, broeder. Na minha lees cita para me terminar. Laat me een citaat voor je lezen, zodat ik kan eindigen. Die cita Steven, juist. Bom, sim. Na minha coisa, essa aqui caminha de bisa. Ni siquiera é dia de descanso e é culto. Tá word livrar de domínio de moda. Aqui tá papia com o opi de nós. Dus hier wordt met velen van ons gesproken. Nós tá bem igreja. We komen naar de kerk. Nós tá bem assim, é igreja como sala de desfile. Modeshow. Dus we gaan dus een soort modeshow geven hier in de kerk. En deur nós tá bem broma e waku nós tá maske eruman. En dan komen we dus opscheppen en onszelf vergelijken met een ander om te zien wie beter is. E ami tá bem manifestar. Dus de eigen ik gaat zich manifesteren. É citata bisa. Dat zegt dus de citaat. Para me bubula bij no outro texto pabo. Dus om snel over te gaan naar een andere tekst. Den Isaías 58. In Jesaja
58, versículo 13 e 14, vou conhecer o texto aqui. vers 13 en 14. Ik denk dat je deze tekst wel kent. É tabisabu si riba dia de sábado bo guarda quem? Bopia. Als je wie zijn voeten bewaart. E de hasi bomes gana. Ah, riba quem? Mi dia santo. Op mijn heilige dag. E se boyama dia de sábado delícia, é dia santo de refúgio. Heilige dag van refugio. É dia santo de igreja adventista. De heilige dag van de zevende dag Não, Adventisten. é dia santo de Senhor bo Deus romano. Nee, de heilige dag van uw Heere. E se bo honra essa aqui door de bando na bo mes caminharão, ei? Que Zijn we quando er? a abiu no abandonam na própria caminha. Wat hebben Nadab en Abihu niet gedaan? Ze Wij hebben hun eigen hebben weg niet, Nang, ah, sim? ze hebben hun eigen weg niet gelaten. Nang akwe nang weya, Ze pakten hun pan anto na akwe nang caminha, en ze namen hun weg. anto na bij kwe outro candela. En ze hebben ook een andere vuur genomen. Anto na oferecer sei na Deus. En ze offerden dat aan de Heere. Anto na próprio caminho na akwe. Hebben ze dan niet hun eigen weg bewandeld? Wel, ave nós tá coendo nos próprio caminho na mi romans. En vandaag bewandelen we ook onze eigen wegens. Na mi bisabo roe como terminar. Laat me het zeggen voordat ik ga afsluiten. Ave nós tá celebrando todo tipo de fiesta na aqui. Vandaag vieren wij dus al deze feesten. Mas nem mencionar die mama, die obrero, die cultura. Net zoals ik net heb gezegd, dus de moederdag, vaderdag, cultuurdag. Ribe dia di Senhor. Op de dag van de Heer. Ando você aqui tá assim cos mais fefele ainda. En weet je waardoor het nog lastiger is? Kutimbia é celebração que o mundo tá celebrai. Dus de viering die de wereld viert, Nota ni cai ribe sábado. die valt dan niet eens op de Sabbat. Pode ser tá cai já viernes, já domingo of já luna. Misschien valt het op de vrijdag, de zondag of de maandag. Nós tá ainda bom com nós, mas te evangelizar, brother. Nee, en dan vinden wij het goed. Nee, we moeten evangeliseren. Nós temos que celebrar ribe sábado. We moeten het dus vieren op onze Sabbat. Com pretexto nós está evangelizar de forma aqui. Terwijl we dan zeggen we, nee, dit is onze manier van evangeliseren. Ante Jesus luna nan jai. En de 11 maanden van het jaar, Mas nós estamos mirando que celebração de Páscoa aqui. wanneer we het zien met het vieren van kerst. O resto de ano nós não evangelizando. Dus gedurende de rest van het jaar hebben we dan niet Nós temos geëvangeliseerd. que usar dia que o mundo está celebrar como algo profano. Dus we moeten dus een dag die de wereld viert, moeten we behandelen als iets gewoon. Ja, para atender com o que está santo, want dat que evangelho também está santo. Om te gaan met hetgene wat heilig is. Weet je ook dat de evangelie heilig is? Aí bisa romano kos. Laat me even zeggen, broeders en De zusters. apostasia que líder na kai. In de afvalligheid waarin de leiders zijn gevallen. E que igreja te ding. En waarin de gemeente ook in meegaat. Aqui não falta nada mais. Quase não falta nada mais. Er ontbreekt bijna niks meer. Para nós começar a celebrar o orgulho de homossexualismo. Dat we dus ook de trots van homoseksualiteit gaan Não vieren. falta quase nada mais para nós começar a celebrar 31 de outubro. Ontbreekt niks zodat we straks ook nog Halloween gaan vieren 31 oktober. Não falta nada mais para nós começar a celebrar 2 de novembro, dia de morto. Er valt niks meer bijna dat we dus dadelijk ook 2 november gaan vieren, de dag Nós van de celebrando doden. toda fiesta dan toch? We vieren toch alle andere feesten? Não falta nada para começar a celebrar sem na Er is romana. nog een klein stapje zodat we dat ook gaan doen. Nós como não está? Begrijpen jullie waar we zijn? Candela estranho, dribe altar. Vreemd vuur op het altaar. Romana, Broeders en zusters, essa aqui é a realidade de nossa igreja. dit is dus de werkelijkheid van onze gemeente. E se nós não papia, En als we niet spreken, é pedra na papia. zullen de stenen het uitroepen. Se nós não papia, Als wij niet spreken, a Bíblia te chama nós cachorro muda com no que blaf. dan roept de Bijbel ons als honden die niet kunnen blaffen. Blok come e dormir só. Terwijl we alleen maar eten en slapen. A mim não que guarda e ama cachorro muda, romano. Ik wil dus niet een hond genoemd worden die niet kan blaffen. Niet espera com a tampouco. En ik hoop jij ook niet. Aceita lo que a Bíblia te diz. Dat is hetgeen wat de Bijbel zegt. Laga nós estás tão vastig de nos fé, mi romana. Laten we standvastig blijven in ons geloof. Laga nós para firme riba lo que nós quer. Laten we standvastig trouw blijven aan hetgeen wat wij geloven. Mi romano homem e mi romano mulher Mijn broeders en zusters, studia bo Bíblia. studeer je Bijbel. Não laga nenhum líder ganhabo. Laat geen enkele leider je Não voorliegen. laga nenhum líder cuebo cabeça bom. Laat geen enkele leider je omverhalen. E no bisa ai não tem nada malo de coi. En zeg niet, oh, er is niks mis daarmee. Pa sombra a mi cubo tinku para ai ribundia. Van jij en ik moeten op een dag Dilante é Deus que está mandando candela consumidor. voor de God staan die als een verterende vuur is. Anto ai de nós
En o wee van ons, se nós não tá cobrir que a justiça de Jesus. als wij niet bedekt zijn met de Mas gerechtigheid van nós God. lo guardo consumidor de Want we candeia. zullen dan verteerd worden door dat vuur. Bom Deus bendiga na Romana. Dat God broers en zusters rijkelijk mag zegenen. Ok, laga nós assim palavra de oração Romana. Laten we een woord van gebed uitspreken. Laga nós lanta para nós por. Laten we allemaal opstaan. Juist. In ons tabas oração gelijk para ecuminda. We zullen ook gelijk bidden voor het eten. Amoroso Deus, O liefdevolle God, Tata eterno. o eeuwige God. Abote mesmo Deus com avisa Jeremias com amor eterno me estimado. Bent dezelfde God die tegen Jeremia heeft gezegd, ik heb je voor eeuwig lief gehad. Pero bote mesmo Deus com avisa Isaías também, Senhor. En u bent ook dezelfde God die tegen Jesaja heeft gezegd, Que guarde nang ta maneira cachona mudo com no que blaf. dat die leiders zijn zoals honden die niet blaffen. Tur 12 profetas aí aba inspirar, Senhor. Al deze 2 profeten hebt u geïnspireerd, Heer. E abo apapia fuertemente com o pueblo. En u hebt krachtig tot uw volk gesproken. E awe tarde dia mais. En op deze middag nogmaals, Boa bolbe papia com o pueblo awe, Senhor. hebt u nogmaals tot uw volk gesproken, Heer. Que em verdade nós está cometendo mesmo error de Nadab e Abiú. En in werkelijkheid begaan we dezelfde fout als Nadab en Abihu. Senhor, nós está cometendo mesmo apostasia de Nadab e Abiú. O Heer, we doen dezelfde afvalligheid als Nadab en Abihu. Pero permitir que awe, Senhor, den bo graça e misericórdia nos mobim na arrependimento prometo talat. Maar o Heer, staat toe in uw genade dat wij gewoon tot bekering kunnen komen, voordat het te laat is. Permitir que mensagem aqui por penetrar e quebrar saca com raiz cultura. En o Heer, staat toe dat deze boodschap al hetgene met tot wortel aan verwijdert van ons, Heer. Tu lo que conota dibo de nós, Senhor. Al hetgene weggaat wat niet van u is, Heer. Ku abo por quebra cultura praticanan e tradicionan de ende for de nós, Senhor. Zodat hij al die verkeerde praktijken en gewoontes vanuit ons mens kan weghalen. Ku abo por quebra cultura cosnan ku nós te llama bom na lugar de malo. Dat hij al hetgene kan breken dat wij dus goed noemen terwijl het slecht is. Ku abo por quebra cultura cosnan ku nós te llama malo na lugar de bom. En dat hij kunt breken voor ons voor al hetgene wat wij slecht noemen terwijl het goed is. Quebra ture cosnan aqui de nombre de Cristo Jesus ave We for de breken nós. het allemaal in de naam van Jezus Christus in ons allen, Heer. E crea nós de novo. En schep ons opnieuw, Heer. Lanta nós de novo. Laat ons weer opstaan, Heer. Purifica nós de novo. Reinig ons nogmaals, Heer. Santifica nós de novo, Senhor. Heilig ons opnieuw, Heer. Para nós porta e pueblo de bo coração. Zodat wij het volk kunnen zijn van uw hart. Perdonar nós, Senhor. Vergeef ons, Heer. Perdonar nós como líder. Vergeef ons als leiders. Perdonar nós como membro. Vergeef ons als leden O a quebra com o estatuto não. die uw statuut hebben gebroken, E Heer. a considerar comum lo que está santo, Senhor. Terwijl we dus hetgene gewoon behandelen alsof het heilig is. Se a nós ave, Senhor, den bo amor. Leer ons vandaag in uw liefde, Heer. Passe distinção de lo que está santo e profano. Om onderscheid te maken in hetgene wat heilig is en onheilig. Preparar nos coração para a venida, Senhor. En bereid ons hart voor uw E wederkomst, para Heer. crisis final. En voor het einde crisis. Para nós ter candidato não culota contar entre 144.000. Zodat wij de kandidaten zijn binnen de 144.000. Tem nos mão para nós por cruzar deserto de mundo aqui, Senhor. Hou ons hand vast terwijl we deze woestijn van deze wereld doorlopen. Mas nós lo passa de traba e tribulação. Want we zullen door problemen heen gaan, Heer. Pero essa que te forma com abota salva. Maar dit is de manier waarop u redt, Heer. Para purificar nos carácter não cuta malo. Om onze slechte karakter te reinigen. Para nós poder ter reino celestial. Zodat wij het hemelse koninkrijk binnen kunnen treden. Dia aqui, Senhor, nós também desfrutar de comida física. Zometeen zullen wij dus gaan eten, Heer. Depois de nós acabar de desfrutar de banquete celestial. Nadat wij vanuit deze hemelse feestmaal hebben gegeten. E nós te pedimos para bendição por bar e aqui, Senhor. En wil u vragen of uw zegening erop kan neerdalen. Bendição na mão de cada com preparar essa aqui, Senhor. Zegen al de handen die het eten hebben voorbereid. Dank para nang esforço We danken u voor uw moeite. e inzet com nang pone dengue obra aqui. En voor de inzet die ze hebben gebracht voor dit werk. Laga pensar que sirve como algo para fortificar nos corpo física. Laat het zijn dat het iets kan zijn dat ons lichamelijk kan versterken. Queda conosco para resto do programa aqui, Senhor. Blijf met ons gedurende de rest van deze programma. Nós te pedimos aqui de nome de Cristo Jesus. Dit vragen we allemaal in naam van Jezus Christus. Amen. Amen. O nosso bom Deus bendiga nome romana. Amen. En dat onze goede God jullie allemaal mag zegenen. Nós te llama Deus danke para a papel do nosso coração a meinta. Aqui na Romana nós vamos terminar o culto divino. Pero Romana quer invitar para nova casa, cada junto conosco, para nós temos programa mais accurato.
Nós chama praise team delante para entonar de la su cantica e nós que chama nosso irmão Steven e irmã Jennifer delante, assim nós vamos apresentar e brindis para nós. E nós outro irmão também para passar delante e pati kelkinang e coisa de bebê que nós também assim uso de je e comida natural.
que nos mes tiki den shiru gama. Aunque nos sa, como shiru vai estar, se não vai estar madushi, verdade? Também nós não expulsa picamas, dolor, nada parecido. Assim não está para canto do chá que nós vai elevar em shiru também, junto com o angelang. Assim não está com nós espera de medir, verdade? Ok, bom, primeiro que nós vai ter brindes, nós sabemos que essa guita é, sim, mas que tu rendaia, se tu romano naia por a isso man, sim, tu rendaia. Ok, romano de cozinha também tem guaia, prestígio também. Ok, ando avisando después. Ok, de nada. Sí. Bom, não sabe mi romano que não se chega na último sábado de ano. Ok? Assim na tal que nós vai drenta com Deus o poder 2024. Amanhã com também desse desafio não. Pero me quero ler um texto para mim que nós toma e brindis. 4 da Bisacine aqui. Pablo da Papa dizendo que sei, a mim prisioneiro de Senhor da roga vosso, pacana de maneira digna de chamada, qual vosso aguardo e amar, o tur humildade e suavidade, com paciência suportando e outro de amor. Seja diligente para preservar a unidade de espírito de vínculo de paz. Que mandi é ano 2024 nós vamos aqui. Nota vai ter ano, não mesterta ano caminda. Nós também na guerra com outros, senão nós também de vínculo de paz. Então, tem vínculo de paz aqui. Perseverando com o outro, nós também alcançar a meta de Cristo Jesus. Amém? Assim está lá que nós preparar, a nós vai prost e drenta, assim que é o walking de 2024. Agora esse aqui vai avisar? 2024. Adelante, sim, yes. Um passo atrás. Ok, nós também prontos? Nandi guarda, ok. Nandi guarda, ok. Falta mais gente? Ok. Sim. Está com a boca, não algo? Me quero agradecer o mano que aqui para refúgio está ups and downs. Me quero agradecer o mano que o mano aqui está firme, está escutando toda a cerimônia foralmente online, de oração de estudo sempre me queda tudo onder de indruk quanto ele está subindo. Então, me quero agradecer Senhor para brother Steven, Cristina e sua casa Sandra, que aí eu tomei a igreja que over quase nada acaba. Pero assim mesmo não perseverar para 3 anos acaba. 3 anos acaba? Quase 3 anos, não também 34 anos. Então, para mim, a igreja que tem casa, minha casa. Então, tem bendição para o pensei me dar tudo meu best, do meu empenho para servir Cristo como seu instrumento da igreja aqui. A mim quero fazer uma oração de agradecimento a Jesus. Me saco romana é nota largo desse artigo. Romana por ser a nos cabeça um rato para minha oração. Nosso Senhor, danke, Tata Santo, danke para o amor, por graça, por maravilhoso cuidado que você tem para nós, Tata Santo. Tata Santo,
Bendición a iglesia aquí. No la hagan nunca que nos por caer en apostasía, Tata Santo. No permite nunca que nos por quita nos vista na forribo. Sino así siempre, Jesús, arranca-nos na nosso rei, se está possível. Pero Jesús, permitir sempre o Espírito Santo papi arriba nos coração. E assim que nós por servir com o coração limpo, honesto, sincero e com amor para nós humanos, para que outro Tata Santo. Lá para ter unidade na meio de nós, Tata Santo. E junto maneira cas, letra e anha vinidero de 2024 aqui. Essa aqui não me está pedindo, não passou me digno de nada. O perdona de nós pecados, em nome de Cristo Jesus. Amém. Mas já pronto sim, nos lo cruza el agua, nos lo compra en fin, una mano no por mí, mas já pronto nos lo va a buscar. Dank je voor de kost, man. Ik kom in de woorden servir. Abrir? Sim? Ik kom in de woorden servir. Queda centavo. Você chama awe. No woorden servir. Em casa de Deus. Amém? Prost. Lo Javier Portagotín. No se sigue, ¿no? Turco testigo a Dios. Cantica 4:22.
ya pronto sí, mas ya pronto sí, nos lo cruza el mar, nos lo corta el fin, una mano uno por mí, mas ya pronto nos lo va a buscar. Mas ya pronto nos lo va a buscar. Nos lo va a buscar. Mas ya pronto sí, mas ya pronto sí, nos lo cruza el mar, nos lo tapa el fin, una mano por mí, mas ya pronto nos lo va a buscar, nos lo abre para un caso, para no cansa, mas ya pronto nos lo va